Jupiterklasse 6, 7 jaar inmiddels resident van Tigo Custer. Robin van Pijl, 30,5 jaar in de laat en in de zet en Steven Elford en Glenn van de Hurk. Danny verzet voorop, maar 4,59 Steven Elford zit in zijn wiel. En dan is het daarachter is het Dijk van Holland voor 5. Dan even kijken, dan is het team voor Kussens op de vierde plaats. En dat is belangrijk, op de vierde plaats. Dat tegen die plaats voor die halve finale. Len van Hurk voorlopig op die vijfde plaats. Hij gaat er een aanval op uitvoeren. En kijken of hij nog bij Tigo kan komen. Het is nu lastig wordt, maar Tigo heeft een kaartje al tegen. Deze 23 in de baan, superklasse 6, 7 jaar met Lim van Boksel, Jelien van de Pijl, Henry van der Doon, Milan de Haas, Lange Paas, in de Kerkhof en Timo Windel. Dus Milan de Haas die daar voorop gaat. Derde plaats verloopt voor Timo Windel. Kijken of die ook kan aansluiten voor die halve finale. Laura Paas die komt daar helemaal buiten om niet naar de aanspraak maken op die vierde plaats. Voor alle punten die gaan overal meedoen. Het is nog een mooie aanval daar. Daar vijf aan de plaats 4 en dan rekenen voor Laura. Inmiddels superklasse 8, 9 jaar, is 24. En Nick Holman rooit hem door op de kast van Rennen Rooi. Deze pit naar Van Baal, Don van Boksel, van Vuurig naar Van Hoorn. Gooit door die voorop gaat, dan is het Sven van Baal. Dan is het, even kijken, die Petrieke aan mijn zoden. Dat is voorlopig plaats 4, dus, dat is dat 7 jaar. Dat lijkt voor Kasper van Rooij te zijn. Dan lijkt het voor Nick Hoster, een superklasse meer. 8, 9 jaar lijkt het einde verhaal. Je ziet er ongetwijfeld dat ze hier heeft terug. Carlo die daar afhankelijk heel goed begon, maar die heeft meestal al teruggekomen. Oh, hij is er eentje! Dan wordt het toch even rekenen, toch even tellen van hoe zit je in je andere twee mannetjes. Op, jongen. Zit je er nog bij? Want, dan wordt het de punten verdelen, dan wordt het de punten stellen. Maar het is voorlopig dat het hier geldermals dan twee keer niet, maar dan nogmaals geldermals dat hier de klok staat in deze bank. Nog steeds de superklasse 8, 9 jaar breed groep daar met Bart Stiermans, Jolly Hoekstra, Roze Klok, Jordi Paas, Bokmet, Jochem van Aalik en Keizer Adriaanse. Het is Jovi Hoekstra die daar voorop gaat. Dan is het Bosnet. Dan is het Jochem van Aalbeek die daar de plaats bezet. De plaats 4 wordt nog eventjes dringend, denk ik. Dat verloopt dit van de 7-4 voor de Grijs Adriaanse. Ja, goed zo. En de eerste 4 rijders van deze groep op in die halve finale. Superklasse 10 uit het jaar met Jasper Vinkbad, Adriaanse, Naomi Otten, Tom Carlos en André Jacob. Hey, ik moest erin. En hoe kleur was hij? Tom die daar voorop gaat, dan is het natuurlijk Bad Adriaanse die als derde positie heeft gevolgd. Dan is het Tom en dan heb ik 7,53. André Jacob, dan is het 7,49. Dan is het even kijken. Ja, toch een keer in 3,90. Dat is Jasper Vinkbad. Die pakt plaats voor de eerst door te gaan naar die halve finale. De mannen alweer in de baan met Jamie Verzet, Tom Dekker, Boy Toemans, Erik Boven, Lotte van Zand voor de Kevin van Dato. Tom Dekker die daar helemaal buiten moet gaat. Alles uitsluit. Kom jongen, kom op. Alles. Volgens mij alles 1-1 rijden. Kijk, die dan de belangrijke vierde plaats pakt. Dat is voorlopig dat is niet
deze vier rijders, als je zo zat, dan ga ik naar de finale. Ineens 32 alweer met de superklasse 12, 13 jaar oud Kevin Stomboom, Niels Verstappen, Henry van der Bank, Sylvano de Vier, Tom Smit. Maar het is daar 3-3-3, Tom Smit die daar voorop gaat. Krijgt dan Kevin Stomboom en dan is het even een klein met Henry van der Bank volgens mij. Dat is het Niels Verstappen die even kijkt. Het is een stap. Houd vol. Is race 6 die hebben we gevaarlijk. Klasse 14 plus een cruiser. Dat is wel massa teulen. Deze land rond de kop. Hij hoort zijn vriend aan. En deze hoofd. Straks niet meer wel eens. Het is dus jullie bouw die daar net in de voorgaande race voorop gaan. Dan is het Sam daar. Dan is het op de vierde plaats heb ik 356 deze hoofd. En deze vier rijden duiken naar de halve finale te gaan. Maar ik heb nu geen ijs meer.